Hallo, kom erbij. Welkom aan het we nu een papje over die wortels. Kikota wortel eigenlijk. Dan gaan we começar aqui. Een wortel is eigenlijk omgekeerd die macht. Wanneer je wordt in 4 kwadraat, dan zou ik 4 kwadraat 16. Pero se você evaluar, bisa din caso que wortel 16, wortel 16, so vai ser o calculator, esta sali vir. Ora de como? Daí nós começamos a rato com o calculator para o powak. Dus é wortel aqui não. Dus wat assim, wortel 16, vamos powak, esta sali vir. Ora de como? Dus een wortel normaal eigenlijk. Zeg je nou de wortel besouwt, een wortel is eigenlijk tweede machts wortel. Dus wortel 16 de tweede machts wortel van 16. Kiko is het bisa. Is het bisa eigenlijk ku we afvermenigvuldig ongetal kusumes in dosbia zit in dos aki, want ik getal asali 16. En de eori, waarbij trek een wortel liedje, het antwoord is ali 4. Dus, PC, dus manimasi wortel 16 te 4, pero nos pasi tambe, si boke besi ko echt het tweede max wortel, bota asi shift, to bem aqui não, aqui riba, bota pone 2, então aqui não bota pone 16, dus het tweede max wortel van 16, então het is ali mesmo 4. Voor een woord kom, tem quase tweede max wortel van 16 of wortel 16. Maar zo, bijvoorbeeld também, bijvoorbeeld, se nós assim, 2 keer 2 keer 2, we zakken 2 keer 2 ta 4 keer 2 ta sali 8. Nos no por hasi, wortel 8, anto eta sali 2, wortel 8 not tegelijk aan 2. Die komt, we no afvermenigvuldig het getal kusumes, dus het 2 kusumes 2 pia sali 8. We afvermenigvuldig het kusumes 3 pia. Antori, kiko no stasi eori, pa você kele, wat asi, 3 pia que wat asi derde max wortel van 8, anto SAC erbij sali 2. Dan mostrar o rato, dus wat asi, se você 2 tot de macht 3, dat is 2 keer 2 keer 2, het is ali 8, anto situatie, tena mostrar, dus wortel 8, het is ali 2 wortel 2, of 2,828, etc. Pero, si bahasi, dus shift wortel, de derde max wortel die 8, is aqui si erbij sali 2. Yes? Dus, que de dus wortel normaal, wortel te eigenlijk tweede max wortel, is ik in vermenigvuldig ongetal kusumies dospia, en to het bij sali, antwoord kuting bouwde wortel. Oké. Over erbij over naar wortels bij elkaar optellen. Sibuting wortel 5 plus wortel 5, passou wortel na kita mesmo conosco outro, vou por tel nang op. Essa aqui não vai sair wortel 10, sino het wortel 5. Wortel 5, vou considerar como maneira x. Se você x plus x também sali 2x, dus wortel 5 plus wortel 5 também sali 2 wortel 5. Dan gaan we zien rato. Dus we dan zien wortel 5. Calculator, en daarop van wortel 5, sempre primi na banda zien aqui. Dan zien, sorry, tenho que poner plus die mes, plus wortel 5, também sali
2 wortel 5. En nota wortel 10 die kon lang ons premie. As die orato 2 wortel 5 dat wij sali ongeveer 4,47. En dan zien we bij AC wortel 10 het bij sali 3, wortel 10 dat wij sali ongeveer 3,16. Dus pabosa ko wortel 2 wortel 5 of wortel 5 plus wortel 5 nota wortel 10. Outro voorbeeld, er zit een telling op operatie daarmee. 5 wortel 9 plus 4 wortel 9, erbij sali 9 wortel 9. Zo, 5 keer 4 te 9, en het doorsnakje, dan is een koos. Dus hier hebben we tellen op en 5 keer 4 gewoon, en het is al 9, dus 9 wortel 9. Agora, lo que sí botin que tiene cuenta con él, taban bisa si botin 5 wortel 9 plus bisa 3 wortel 8. Essa aqui, em princípio, bueno, por tel zomaar op control. Die kon, passou, e 2 wortel lang nota mesmo kos. Dus essa aqui, probeer je te queda eigenlijk 5 wortel 9 plus 3 wortel 8. Também tem outra maneira para basear corto ou para escrever outra maneira, pero esse aí nos vai vir de bater depois. Lo que está muito importante tá wortels en negatieve getallen. Dus operatie bijvoorbeeld wortel 9 saco tasali 3, pero babayasi wortel min 9 ito ba ibisabo error si você ko calculator. Dus ito error of sinapuntrabo na toets wat ik kibi kn van kan niet. La kami mostramos rato. Dus wasi wortel 9 tasali 3, pero wasi wortel min 9 ito donabo e error. Di kung ito donabo e error. So, nga bisa e wortel te orbo bij quadrateer dos getal of de omgekeerde die macht, dus man bisa in caso que orbo bij quadrateer dos getal quater, dus was 3 maal 3 ito sali 9, pero tegelijkertijd si basi min 3 maal min 3 tambe ito sali 9. Dus orbo bij trek e wortel liedje en no te bij vira e ori min 3. Pero conosting quasi e ori. Paso bosaco min 3 maal min 3 tambe te 9. Dus orbo asi wortel of tweede machtswortel van 9 betekent eigenlijk dos oplossing. In wortel 9 te sali 3, pero betekent guskibi e ori tambe ko wortel 9 tambe te sali min 3. Pero, não bisa bonoti magriasi wortel min 9. Essa kita kan niet. Kom atrobe, paso si we vermenigvuldig een getal consumes 2 via 4, dus als het zit negatief, ito vai bira positief. Yes. Agora que nós vai over um rato na wortels vermenigvuldigen. Si boting, so nós bisa hoy si boting wortel 4. आपण bisa oro by tel lang op si wortel lang também um kos bono por tel lang op. So maar foto dus van bisa wortel 4 plus wortel 5 terwijl bira gewoon wortel 4 plus wortel 4 plus wortel 5. Pero si nos ting wortel 4 keer wortel 5 is aqui si mo pasi korter. Kom het bira eori wortel 4 keer 5. 4 keer 5 daarbij is ik daarbij bim bouw die wortel. Want 4 keer 5 da
20, dus ito vira yuri wortel 20. Lalu nós primeiro rato, botar assim wortel 4, termina banda keer wortel 5, daarbij zal je bisa 2 wortel 5, so wortel 20 wordt vereenvoudigd, pero zie nós daarbij bing backribbage, 2 wortel 5 da 4,47, pero si nós assim também wortel 20, wortel 20, também dá ali mesmo 4,47. Dus esse para mostrar que está claro. Se nós temos ori 3 wortel 2 mal 5 wortel 9, que nós temos quase? E ori bota bem assim. 3, maksudnya 3 mal wortel 2 mal 5 mal wortel 9. Para possible vida mais fácil, pode mandar getal com nota wortel te delante, dus 3 mal 5, teorie, mal wortel 2 mal wortel 9. 3 mal 5 está 15, wortel 2 mal wortel 9, teorie wortel 2 mal 9, teorie 15 wortel 18. Dan gaan we testen rato. 3 wortel 2 maal 5 wortel 9. En dan bisa 45 wortel 2. Komen en bisa pokoknya nos te bij backribbage. We prima SD itu bila 63,64 afgerond. En dan nos 15 wortel 18. Dan met dus 45 wortel 2 of 63,64 afgerond. Dus is het para mostrar que está claro. Nós lagete aqui para ver. Então é o seguinte, nós também seguir riba wortels.